Welcome Waterman. It is the month van juni. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Niet vergeten, if this is de eerste keer, doe je notificatie terug op de notificatie. En ik wens jullie een fijne maand. Nou, de eerste 2 weken in de maand van juni hebben mee te maken met luchtenergie. Nou, deze 2 weken zal en best wel goed voor jullie. En de reden waarom is dat jullie Waterman mensen, de issue, de situation en de problemen wat jullie Waterman mensen hebben mee te maken in mei, gaat verbeteren in de maand van juni, oké? Dus ik zie heel veel mee te maken met geld. Geld. Dat staan hier op voor jullie Waterman mensen. Geld in de eerste huis van de ram. Geld in thuis, dus financially thuis. Je krijgt helpen. Dus sommige van jullie dat was is op zoek naar een huis of dat soort van ding. Krijg je helpen. Geld in de 12 house. Dat betekent dat karmatic geld dat was uitgeleend, karmatic geld wordt teruggestuurd. Nou, als we bekijken hier pleasure, connectie en pleasure. Dit situation is best wel positief, omdat geluk komt terug in je leven. Hier is de Six of Pentacles, succes en geluk komt terug in je leven. En dat is best wel positief. De enige positieve 66 is je frequency en energy van de maand. Je hebt 3 keer 60. Maar de 6 van zware is geheim. En mensen gaan achterkomen de geheim van jullie Waterman en Leo. And some sort of a problematic situation surrounding geld komt op voor jullie Waterman mensen en Leo. De 6 van zware. En de 6 van zware is dat je gaat recognize dat een Leo heb je teken kan werken, oké? Deze Leo kunnen met slechte wetenschap, slechte informatie, slechte situatie, science, betekent negativiteit, witchcraft, negatief nadenken, dat soort van dingen. En hier zie jullie Waterman, some sort of a rekzaak word je nooit gewonnen. Dus een rekzaak dat jullie Waterman mensen heeft, gaat je best wel kosten. Vanwege doordat mensen gaan nou zien iets over een situatie waar je verloor. Er is geen geluk met een rekzaak voor jullie Waterman mensen. Some sort of a connectie met een crave. Een crave is op zoek naar geld. Sommige van jullie Waterman mensen zijn connected met een viscrave of scorpion. Die is op zoek naar geld. Deze crave person wil some sort of a reis doen. Het gaat niet lukken. Als je bent connected met een crave person, je gaat recognize dat deze crave person afcreëert some sort of a negativity om jou vast te bonden aan ze. Oké? Dus Waterman mensen, wees voorzichtig. Dit is je huis Waterman mensen en deze crave persoon, dit kan een crave person van een onderland, hebben negative forces gebruiken om jou onder controle te krijgen, oké? Ik ken een situatie dat jullie Waterman mensen hebben deze crave vrouw in een ander land gevraagd. Voor sommige van jullie is een crave vrouw in een ander land gevraagd en betaal negativity om te doen. Waterman mensen, jullie zijn gemanipuleerd door negative forces en negative influence. Dus, Waterman mensen, dat is met de crave. Je gaat een relatie beëindigen met een scorpion van een ander land of een scorpion. Omdat, als je recognize, deze scorpion is alleen voor geld. Voor sommige van jullie is een scorpion, voor sommige van jullie is een crave. Hier zie je de energie van scorpion. En jullie Waterman mensen hebben gehoopt samen te gaan
werken met deze Scorpion of samen te kunnen wonen met deze Scorpion of have some sort of plezier met deze Scorpion. Maar achteraf, je gaat recognize dat deze Scorpion is alleen voor de geld, 9 van Pentacles. En daar ga je besluiten eind van de maand weg te lopen van deze persoon. Dan we zitten kijken de kreven. Een kreef van het buitenland. De mensen gaan nou achterkomen wat deze kreef vanuit het buitenland heeft gedaan. Mensen gaan nou recognize dat de kreef vanuit het buitenland heb je gebruikt negative forces om jou onder controle te krijgen. Dus het is zeer naai. Voor sommige van jullie watermanmensen, especially mannen. Omdat het zoiets als jij wil een kreef vanuit het buitenland. En deze kreef ga je. Het zoiets als deze kreef vanuit het buitenland gaat witchcraft, negative forces, the energy of the devil, om jou onder controle om te hebben. En hier zie je, dit gaat alleen over geld. Omdat deze persoon gaat even recognize dat jij bent een beetje los. En doordat je bent een beetje los, deze persoon gaat misbruik van jullie maken. Oké? Dus mannen die is op zoek naar some soort of buitenlandse vrouw. Omdat die energy of the chariot, deze vrouw kan niet in Nederland komen. Of deze vrouw is bevestiging in het buitenland. Gaat negative forces gebruiken om jou onder controle te krijgen. En verdient van jou om deze vrouw te recognizen. Er is heel veel, waterman mensen, er is heel veel dat heeft mee te maken met negative forces, okay? This is witchcraft. This is witchcraft. This deck is de deck van de moon en de sun tarot. De zon en de moon tarot. Iedere deck heeft andere betekenis. En deze deck is de moon en de sun. This is the universe. De moon en de sun vertellen wat te verwachten. En deze kreef, mensen gaan recognize dat deze kreef, omdat als je ziet de energie van de kreef is alleen om te vervangen geld. Oké, deze kreefvrouw is alleen om te vervangen geld. Dus je moet er best wel recognize dat, en je ziet, sommige van jullie waterman mensen springen van één persoon naar die andere persoon, naar de andere persoon. En dat is, je ziet, mensen recognize de zwakte. En especially waterman mensen, especially watermensen, dat is kreef, viskreef en scorpionvrouw. Die zijn de meest intuïtie vrouw, omdat die zijn gebalanceerd onder de energie van water. En die mensen zien wanneer een ander mensen is zwak. En daarom heel veel mannen blijven op de weg van kreefmensen en scorpionmensen, omdat die recognize dat deze mensen hebben een meer intuïtie gevoel en gaan mensen goed uitlijnen en lezen om te weten wie ze zijn en wat te verwachten van deze mensen. En door je zwakheid, waterman, deze kreefvrouw, want je ziet, deze kreefvrouw kan niet in Nederland komen. Het is een situatie dat je bent in connection, of deze vrouw is van uit het buitenland of buitenland afkomst. Maar deze kreefvrouw gaat negative forces jullie waterman mensen gebruiken onder controle om geld. En mensen, en weet je wat het is, waterman mensen? Je gebruikt deze vrouw en gaf deze vrouw geld om iemand wat om te doen. En het heeft mee te maken met een Stenbock person. Deze vrouw is in de huis van de Stenbock. En je gaat een kreefpersoon betalen om een Stenbock person iets slecht om te doen. En mensen gaan achterkomen dat jij had deze vrouw geld gestuurd om iemand slecht om iets om te doen. Dus wat mijn mensen, het komt uit omdat er was iets dat is gebeurd met een Stenbock vrouw. En mensen gaan recognizen dat jullie waterman
En het heeft mee te maken met man, vrouw, man of vrouw. Gebruik een buitenlandse grijpvrouw. En stuur dat persoon geld om iets negatiefs bij een stembok om te doen. Omdat het gaat best wel uitkomen van weekends door heel veel dingen. Wat is gebeurd. Het is een raar situatie van weekends dat in negatieve. De energie van de dove waterman mensen is in je huis en dat is niet lekker, oké? Als we kijken naar de eerste huis is de huis van de Aries. Sommige van jullie krijgen geld terug van de Aries. De tweede huis is de huis van de stier. Problematische situatie met de stier. Geheim komt uit over een stier. Jullie waterman mensen en een stier kunnen heel veel problemen. Balance, je probeert some soort van balance om te brengen in je leven. Je probeert lekker op je gemakje innerlijke rust te zoeken in je eigen omgeving. In de huis, de vierde huis zit goed. Succes, blijheid thuis. Dus dat is best wel goed. Je vangt best wel geld ook op en dat is positief. Als je wil een huis of als je wil iets in een huis kan doen, reparatie en zo, dat is best wel goed. In de huis van vrienden, daar is heel veel negatieve situatie. Dames en heren, met deze deck, de 6 van zwaarden is geheim. Geheim, jullie waterman mensen hebben geheim met een Leo. En dit gaat even boven water komen, oké? Het gaat boven water komen. In het dagelijkse leven is plezier, geluk. Jullie gaat recognizen. Ik zie hier dat jullie gaat recognizen. Dat is Scorpion vrouw of een Crave vrouw. Jullie gaat besluiten some sort of relatie of contact met deze Scorpion vrouw of Crave vrouw. Je gaat beëindigen in de maand omdat je gaat recognize iets over deze persoon. Dan als we kijken aan huwelijks, ik zie problematische situaties, scheiden, geen win. Mensen nou recognize wat een weeskal man heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en recognize some sort of oneerlijke, illegal spelletje van een contractual overeenkomst en some sort of rechtszaak wordt niet gewonnen. Dus wees voorzichtig. In de huis van de Scorpion krijg je, voor sommige van jullie is dat je krijgt gains in de huis van de Scorpion. Maar voor sommige van jullie, een Scorpion wil gewoon geld, oké? En je gaat daarachter komen dat het gaat om geld voor een Scorpion. Niks meer, maar het gaat om geld. Als we kijken in de 9 ounce, geen vooruitgang in de 9 ounce. De 9 ounce is problematische situatie met auto. Wees voorzichtig met auto ongelukken. In deze maand, waterman mensen, wees zeer voorzichtig met auto-ongeluk, omdat dat kan gebeuren. Geen vooruitgang met de Crave, omdat jullie waterman mensen gaat recognize dat de Crave negative forces gebruikt om jou onder some sort of controle te krijgen. En jullie waterman mensen gaat recognize dat a Crave manipuleert de situatie door negative forces om te gebruiken. Sommige van jullie, het is een Scorpion. Sommige van jullie, het is een Crave. Nou, deze Crave of Scorpion is van buitenland afkomst. En mensen gaan nou recognize. Dus mannen, het heeft meer mee te maken met mannen, oké? Vrouwen, je gaat nou recognize dat een Crave vrouw negative forces gebruiken om een situatie voor zichzelf te krijgen. Dat gaat even uitkomen omdat jullie gaan nou recognize iets over een Crave vrouw op de workfloor. Jullie waterman mensen gaat recognize. Jullie waterman mensen gaat recognize. Als je bent ziek of als er is some sort of problemen. Jullie waterman mensen gaat op te komen dat de Crave vrouw op de workfloor buitenlanders afkomst, Crave vrouw om op de workfloor of iets gedaan. Oké, dus het is niet een positieve situatie, omdat als je recognize geen vooruitgang voor deze Crave vrouw.
Oké, omdat deze kreeg voor een mastermind een situatie door negatieve force een situatie te controleren. Wat met mensen is een situatie waar jullie wat met mensen is over geld. En het is als even u moet geld uitgeven of u definitely krijgt geld. Maar als je ziet de 10 van Pentacles en de 9 van Pentacles. En de houses zijn de eerste huis met de Aries. De tweede huis met de Scorpion. De vierde huis met de Crave. En de Vis. Dus je ziet, de house of the Vis is de huis van karma. En dit is dat jullie wat met mensen met de karma. Een karmatic debt, financial karmatic debt, even terugbetalen aan een vis, oké? Dit ziet niet goed uit wat met mensen, especially wat met mensen dat is in relatie met buitenlandse afkomst vrouwen. Het zit niet goed. Als de vrouw is een crave vrouw, het zit helemaal niet goed, omdat deze vrouw gaat negative forces or negativity gebruiken om jou onder controle te krijgen. Je weet niet wat je bent open voor en je gaat je leven verpesten. Daar is het. Oké, je gaat je leven verpesten. Sommigen van jullie zitten met iemand in het buitenland. Deze persoon kan niet in Nederlands komen. Als je probeert een Scorpion of een... ik zie, want this is some sort of a rise, but this is the ninth house. Dus de ninth house met de chariot in de reverse is over buitenlanders. En buitenlanders reis naar het buitenland, de buitenlandse vrouw. Maar je probeert een buitenlandse vrouw om iets te doen. Of je betaalt een buitenlandse vrouw. Some sort of negative forces. Maar in de Waterman House, Waterman mensen, ik vraag je alsjeblieft, let op en pas op voor Scorpion buitenlandse vrouw. En crave buitenlandse vrouw. Omdat daar krijg je heel grote problemen. En dit is de energie van de devil in deze deck. Met negativity is dat die mensen gaat werken in de unseen world om witchcraft of magic of love magic of spell te creëren om jou onder controle te krijgen. Dus je krijgt het vanaf nu. Whatever je doet met die bericht, je krijgt het vanaf nu dat dit is geen gezond. En als jij zit met een buitenlandse vrouw en je wil deze vrouw in Nederlands brengen, het gaat niet lukken. Oké? Het gaat niet lukken. Oké, deze mensen is zoiets als het gaat niet lukken omdat hier de geheim is zoiets als jullie wat met mensen hebben een affair. Some sort of a geheim affair with a Scorpion and a Crave. En jij gaat proberen deze mensen in Nederlands op te brengen, maar het gaat niet lukken. Omdat some sort of a curative of control over deze vrouw gaat niet door de bocht. Rechtszaak ga je niet winnen, je moet heel veel gaan uitbetalen. Als Scorpion gaat jullie mannen even oplicht heel veel geld. Oké? Dus een Crave gaat even proberen altijd wat geld te vervangen van jullie. Maar een Scorpion vrouw gaat jullie mannen heleboel geld even opgeleverd. Nou, het is een Crave vrouw van het buitenland die gaat recognize. And this is in the house of the Scorpion. Here is the energy van de Scorpion. Omdat jullie had some sort of a geheimhouding met deze Scorpion. En probeer some sort of a legal document. Maar het gaat niet lukken. En deze vrouw ga je heleboel geld even opgeleverd. Dus voor de rest van jullie, je geld zit in de eerste huis. En de vierde huis. Alles wat mee te maken met huis. Je woonplaats en zo. Dat gaat best wel goed. Gains, 9 van Pentacles, is in de house van de Scorpion. Nou, de 9 van Pentacles in de house van de Scorpion is dat een Scorpion gaat jullie oplichten heel veel geld. Oké? En hier is de energie van de Scorpion. De Six of Cups is een Scorpion vrouw. Oké? En het is door some sort of a documentation situatie dat je vraagt,
iemand in de buitenlanders te doen en die kan je opgelicht heel veel geld. Oké? Als je bent ook in relatie of je ziet deze persoon, deze persoon kan niet in Nederland komen. Deze persoon, some sort of a rights problem with deze persoon. En deze persoon gaat negative forces, jullie waterman mensen, onder controle te hebben. Zodra deze vrouw kan je verdient van jou. Want die gaat je zo onder controle krijgen dat je weet niet wat er is aan de hand met jou. Maar je gaat heel veel geld verloren door een Scorpion. Ik zie emotie. Je hebt verdriet op eind van juni. En een zwaar emotie. Het is een situatie dat jullie waterman mensen gaan vlug op iemand. En dat is wat kost je. Oké? Namaste.